Dag allemaal, leuk dat jullie kijken en luisteren naar een nieuwe aflevering van onze podcast. Ik ben jullie host vandaag, Shari, en vandaag gaan we weer verder over onze series VGV, oftewel meisjesbesnijdenis, wat eigenlijk nog steeds een heel groot probleem hier in Nederland is en ook heel veel meiden daar slachtoffer van zijn. Mochten jullie toch niet weten waar we het over hebben, raad ik jullie aan om onze vorige aflevering te beluisteren, ook met andere gasten. Ja. Maar vandaag hebben we ook een andere speciale gast. En als eerst, welkom. Fijn dat u er bent. Dank je. Kunt u vertellen wie u bent, wat u doet en waarom u eigenlijk hier vandaag bent? Ja, ik ben Eva Schipper. Ik werk als jeugdarts op een consultatiebureau hier in Den Haag, in de buurt. In mijn werk ben ik ook aandachtsfunctionaris VGV, meisjesbesnijdenis. En in die rol ben ik uitgenodigd, neem ik aan. Ja, klopt. Ja. Door mij. Ja. Dat klopt. Kunt u ons meenemen van het begin tot het einde, zeg maar, van hoe u zeg maar, jeugdarts bent geworden, van uw opleiding en de interesse die u had en hoe u hier bent terechtgekomen in het veld? Ja. Na mijn studie geneeskunde leek me het heel leuk om op een consultatiebureau te werken. Ik vind het heel mooi om ouders te helpen bij het gezond en gelukkig opgroeien van hun kinderen. Ik had zelf ook al een kindje gekregen, dus ik zat daar helemaal in. En daar ben ik dus mee begonnen. En toen, na een aantal jaren, heb ik ook de opleiding gevolgd. En dat werk ben ik blijven doen. Dus nu werk ik al 22 jaar. U had nooit tijdens uw studie of tijdens uw werk dat u dacht van, dit is niet wat ik wilde of dit is iets wat ik echt niet had moeten doen? Of was het van, ik zit op mijn plek? Ja. Ik heb altijd wel het idee gehad dat ik gewoon leuk werk had. Ja, plek zat. Ja. Oké. Nou, waar staat eigenlijk de afkorting SJG voor? CJG, Centrum voor Jeugd en Gezin. Ja, klopt. Ja. Wat zeg ik nou? Ja, Centrum voor Jeugd en Gezin. Oké, en dat is waar u werkt? Ja. Neem ik aan, toch? Ja. En u doet het werk al 22 jaar daar ook? Daar werkt u 22 jaar? Ja. In Den Haag heb je de stadsdelen en elk stadsdeel heeft een eigen CJG. Zodat je, als je ouder bent, niet te ver hoeft te gaan met je kind. Die CJG's die zijn een aantal jaren geleden ontstaan. Want eerst waren het alleen maar consultatiebureaus. Maar nu zijn de CJG's echt een bundeling van hulp aan ouders en kinderen. Oh. Ja. En is dat alleen maar, zeg maar binnen school of ook buiten school? Dat er hulp wordt geboden vanuit jullie aan ouders? Ja, nou wij staan wel los van de scholen. In de CJG's zit soms wel een school hoor. Maar een CJG bestaat eigenlijk uit 2 takken hoofdzakelijk. Dat is de jeugdgezondheidszorg, de JGZ. Daar werk ik. En je hebt de jeugdhulp. En de jeugdhulp is meer de toegang voor als er wat heftiger problemen zijn. En daar hulp voor nodig is bij ouders en kinderen. Maar ja, vandaag zijn we hier natuurlijk over het onderwerp VGV. Wat doet het CJG, zeg maar, om VGV tegen te gaan? En wat doen jullie eigenlijk om VGV bespreekbaar te maken? Ja, in de jeugdgezondheidszorg werken we met richtlijnen. Dus voor heel veel verschillende onderwerpen hebben we richtlijnen. En voor VGV is ook een richtlijn. Dat is het standpunt VGV voor de jeugdgezondheidszorg. En daarin staat precies besproken wat wij moeten doen. Wij werken met vaste contactmomenten. Dat zijn er iets van 15 tussen de 0 en de 18 jaar. En we beginnen eigenlijk al met het eerste contactmoment, dat onderwerp te bespreken. En het eerste contactmoment is als een kindje 2 weken oud is, dus net geboren. Oh, oké. Ja. Dus het kan voorkomen dat een kind al eigenlijk een besnijdenis is ondergaan op zo'n leeftijd? Is dat wat Nou, dat kan, maar dat maken we eigenlijk niet mee hoor. Dat maken we niet mee? Okay. In Nederland. Maar dat is gewoon wanneer je het bespreekbaar maakt. Precies, met ouders. Je wilde gewoon vanaf het eerste begin wil je het onderwerp aan de orde hebben. Wij zijn eigenlijk een keten. Je noemt het ook een ketenaanpak. Dus eigenlijk zijn de allereerste, dat zijn de verloskundigen die zwangere vrouwen begeleiden.
En voor hen is het ook al een onderwerp wat ze gaan bespreken. Ook omdat ze natuurlijk willen inschatten hoe de bevalling gaat zijn. En die is bij besneden moeders is dat natuurlijk heel anders. Ja, Ja, dus zie je dat wel, dat er echt een heel groot verschil is tussen ouders die wel besneden zijn en ouders die niet besneden zijn? Wat voor verschil zijn er? Nou ja, als een vrouw besneden is, op de manier zoals ze dat veel in Somalië hebben gedaan, dan moet het wel opengemaakt worden of tijdens de bevalling. Dus dat moet wel besproken worden. Met de moeder? Ja. Ja. Okay. Zijn er ook momenten dat dan een moeder niet zegt dat ze besneden is en dat de verloskundigen dan erachter komen dat ze dat wel is? Dat weet ik niet. Oh, Nee. Daar heb je nooit wat van gehoord? Daarvan? Nee. Okay. Maar hoe reageerden dan ouders op? Want u zei zo van tijdens het 2 weken, als een kind 2 weken is, dan proberen we het bespreekbaar te maken. Hoe gaat zo'n gesprek met een ouder en hoe reageert een ouder daarop? Ja. Wij kiezen altijd als ingang waar ouders vandaan komen. En dan hebben we de wereldkaart van VAROS. VAROS is dat kenniscentrum, wat ook als onderwerp VGV heeft. Die wereldkaart, daar kun je precies op zien wat de landen zijn waar VGV voorkomt. Klopt. En als het goed is hebben wij dat een beetje in ons hoofd. En als wij merken dat ouders bijvoorbeeld uit Eritrea, Soudaan of Somalië komen, dan kiezen we dat als ingang. Dus dan eigenlijk het beste is om dan eerst te vragen van vindt u het goed om over dit onderwerp te praten, over meisjesbesnijdenis. Want ik weet dat u uit een land komt waar VGV voorkomt. Nou, dan kunnen ouders zeggen of ze het goed vinden en ze vinden het eigenlijk altijd goed. En dan gaat het gesprek meestal een beetje van buiten naar binnen. Dus meer van, was dat ook in uw gebied waar u vandaan komt? Hoe is dat in uw familie geweest? Hebt u nog veel contact met uw familie? Gaat u op vakantie? En dan heb je een beetje een lopend gesprek en dan kan je het wat meer toespitsen op van, hoe was dat dan in uw familie? Wat voor betekenis heeft meisjesbesnijdenis voor u en uw familie? En dan kun je vragen aan de moeder van, bent u zelf besneden geweest? En hoe wilt u dat voor uw dochter? Ja. En zijn er dan ouders die dan de taal niet goed beheersen? Hoe gaan jullie daarmee om? Nou, wij kunnen wel heel makkelijk een tolk inzetten. Okay. Telefonische tolk. Maar het is niet zo heel, het is wel makkelijk een telefonische tolk inzetten, maar we doen het niet zo vaak omdat wij toch een beetje tijdsdruk hebben. De spreekuren zitten wel vrij vol, dus we hebben ook niet zo heel erg veel tijd, omdat we in die tijd ook veel andere dingen moeten doen. Maar als je nou bijvoorbeeld hebt gemerkt van ja, het is een onderwerp wat we echt moeten bespreken en ik weet dat ze bijvoorbeeld volgende keer weer komen, dan kan je het voorbereiden en dan wel een tolk reserveren. Ja. Oké. Ja. Ja. Moeten we dan eigenlijk mensen dan die uit uw werkveld komen als mensen zien dan die, want ja, het is wel iets privés besneden zijn. En als jullie dan bij een ouder gaan vragen van, oh, ben je besneden of gaat je kind besnijden of wat dan ook, is wel, het lijkt alsof je dan, hoe zeg je dat, een beetje probeert in te kijken in het privéleven van een ander. Moeten we dan jullie, zeg maar, hoe moeten wij dat zien? Want ja, je probeert wel iets privés van iemand anders bespreekbaar te maken. Hoe gaat dat? Nou, dat is ook zo. Ja, dus dat kun je ook niet als eerste meteen bespreken. Je moet eerst een soort van vertrouwen hebben in het gesprek. Een vertrouwensband opbouwen. Ja, dus. ja. Okay. En dan kan je pas daarna het gesprek beginnen van dit is waar we willen over praten. Ja. Okay. Nou, en wat voor ons het iets makkelijker maakt is dat wij wel medisch kijken. En het is ook iets medisch, VGV. Dus ouders begrijpen ook wel dat omdat het een medisch onderwerp is, dat ook een van de onderwerpen is waar wij over kunnen praten. Ja. Dus het is niet dat jullie, zeg maar, inspecties doen om te kijken van, oh, die ouder gaat zijn kind besneden, oh, die ouder is besneden. Oh, het is echt van, we willen hulp bieden aan de ouders, dat ze erover kunnen praten. Dat dan, zeg maar, hun kinderen dat niet aangedaan hoeft te worden.
Ja. Ja, ons doel is eigenlijk dat het een normaal gespreksonderwerp is. Okay. Dus dat als ouders bijvoorbeeld vragen hebben, dat ze bij ons terecht kunnen. Dus wij maken een opening. En je moet het ook niet, je moet het ook zo zien dat doordat we het steeds weer terug laten komen, dat het een normaal onderwerp gaat worden. Stel je voor dat de moeder zelf besneden is en ze wil de dochter besnijden. Maar het komt niet vanuit haar, maar vanuit de druk van de man zelf. En de familieskant die zegt van ja, je moet je kind besnijden, je moet dat doen. Maar ze weet niet wat ze ermee moet. En ze komt bij jullie, ze zegt ja, dit is wat er gebeurt. Mijn man wil mijn kind meenemen om haar te besnijden en dat wil ik niet. Kunnen jullie haar daar helemaal mee helpen? Of zeggen jullie van, nou, wij kunnen eigenlijk niet heel erg veel, wij sturen je door? Nou, ja, er zijn verschillende mogelijkheden. Maar als een moeder echt met dit verhaal komt, van mijn man wil onze dochter laten besnijden, maar ik wil het niet. Dat is wel een hele ernstige situatie. Dus dan zouden we wel gaan doorschakelen met Veilig Thuis. En die gaat het dan wel heel snel oppakken. Want eigenlijk is VGV een bijzondere vorm van kindermishandeling. Ja. En dus in de jeugdgezondheidszorg hebben we ook een meldcode kindermishandeling. Wij zijn verplicht om de stappen te volgen in de meldcode. En VGV is iets wat je niet kan aankijken. Dus als jij denkt van, oh, maar dit is echt een dreiging, dan moet er heel snel gehandeld worden. Omdat het is één gebeurtenis en dan, als dat geweest is, ben je te laat. Ja, klopt, kun je niet meer terughalen natuurlijk. Moment. Maar dit wat je nu vraagt, dat is een hele bijzondere situatie. En eigenlijk in Den Haag hebben we het nog nooit zo meegemaakt. Is er wel een andere situatie dat u wel meegemaakt hebt en dacht, oké, wow, dit is wel heftig? Ja, soms gebeurt het wel dat jongeren in het land van herkomst besneden zijn. En dan komen ze naar Nederland. Maar dat is dan toch wel weer een andere situatie, omdat in het land van herkomst wisten ze soms nog niet wat voor nadelige gevolgen het heeft, VGV. Of de situatie die ik zelf heb meegemaakt was een meisje van 4 jaar. En, dat is best jong, van 4 jaar. Ja, die was nog niet zo lang in Nederland. En toen deed ik lichamelijk onderzoek. En toen kwam ik het tegen. En toen heb ik het besproken met de moeder. En toen heb ik wel overlegd met Veilig Thuis. Toen zijn we op huisbezoek gegaan. Toen hebben we het hele verhaal gehoord, hoe het was gegaan. En dat was wel heel indrukwekkend om dat te horen. Er was ook een gesprek met een tolk. En het meisje was tijdens het gesprek gewoon een beetje aan het spelen. En op dat moment, toen die moeder het verhaal vertelde, zei die tolk zelfs van, maar ik weet eigenlijk niet of dit meisje dit nou moet horen. Moet ze niet even in een andere kamer? Ja, dus dat vond ik indrukwekkend. Ik weet nou niet of het een beroepsgeheim is, maar zou u een stukje van het gesprek met ons kunnen delen hoe dat ging? En de emoties van de moeder, maar ook de tolk, zeg maar. Kunt u daar ons een beetje in meenemen hoe dat ging? Ja, de moeder heeft verteld hoe het toen gegaan was. Dat ze met haar dochtertje bij haar schoonmoeder was. En zij ging even naar de markt. Dat kindje bleef bij oma. En toen was ze teruggekomen en toen was het gebeurd. En zij wilde het helemaal niet, maar dus de schoonmoeder had het toch gedaan. Zonder toestemming eigenlijk. Ja. En ze vond het heel erg. Ze was daar heel verdrietig over, nog steeds. Terwijl het toch al een paar jaar later was. Dat kindje was toen iets ouder dan een jaar. En dus toen ze dat verhaal weer ging vertellen, toen merkte ze weer van dat ze er gewoon heel boos en verdrietig over was. Ja, kan ik me voorstellen. Ja. Was er ook toen een vraag gesteld van of het nu die contact met die oma wel normaal is of was dat nooit die vraag geweest? Dat de band hersteld was en dat ze de oma had uitgelegd van dit is verkeerd, het hoort niet, dit zijn de gevolgen. Of zijn jullie daar nooit aan toegekomen? Nee, weet ik niet meer. Nee, dat is alweer best wel tijd geleden. Ja. Begrijpelijk ook. Het is echt heftig om zoiets te horen namelijk. Ja. Jeetje. En dan vooral met een klein kind. Ja. Oh, oké. Ja. En dan, u gaf dus straks ook aan dat jullie dan bijvoorbeeld Veilig Thuis inschakelen als jullie zoiets opmerken. Is er ook dan momenten waarvan een kind vanuit school naar jullie wordt doorverwezen? Kan dat überhaupt? Ja, dat kan wel. Ja. Gebeurt dat? Of dat jullie dan zeg maar
naar scholen gaan en dan daar dat bespreekbaar maken met leraren, zodat leraren sneller kunnen herkennen. Ja, rondom de vakanties dan sturen wij informatie aan bijvoorbeeld intern begeleiders op scholen. Dus dat zijn de personen die iets meer zorgen dragen voor de leerlingen. Dat zijn niet direct de leerkrachten of de docenten. Ja. Maar die personen die werken ook het meest nog met de meldcode kindermishandeling. En in die informatie die ze toegestuurd krijgen, daar staat dan wat voor signalen kinderen kunnen afgeven. Meisjes, voor als ze bijvoorbeeld op vakantie gaan die zomer en er is een meisjesbesnijdenis gepland, of wanneer ze terugkomen en ze zijn misschien besneden en wat voor signalen ze dan kunnen afgeven, zodat de leerkrachten op school daar alert op kunnen zijn. En dan kunnen ze met ons overleggen. Ja. Maar ik moet zeggen, het gebeurt weinig. Dat gebeurt weinig? Dat ze overleggen, ja. Ja. Nou, we weten ook niet zo goed hoe vaak het nou voorkomt, hè. Ze hebben wel een onderzoek gedaan, een paar jaar geleden. En daaruit was een hele berekening gemaakt dat er de komende 20 jaar ongeveer 4200 meisjes in Nederland risico lopen. Dus daarvan, maar dat was een schatting, zeg maar. Een schatting, ja. Dus ze verwachten dat het wel gaat gebeuren. Ja. Maar helemaal zeker weten doe je het niet. Maar wat denkt u zelf? Ik bedoel, nu ouders, heel veel ouders zijn nu niet meer ontwetend zoals ze dat vroeger waren in hun eigen land. Ze wonen nu in een, laat ik het zeggen, westerse land waar ze veel informatie krijgen en ook met professionals praten. Denkt u zelf dat het daalt of dat het juist gaat stijgen? Ja, ik denk eigenlijk wel dat het een beetje hetzelfde blijft. Ja. Omdat er komen toch weer steeds nieuwe mensen uit landen waar VGV gedaan wordt. En die mensen moeten steeds weer opnieuw de Nederlandse taal leren en inburgeren en leren hoe over VGV wordt gedacht of wat het eigenlijk betekent. Ja. Maar het zou ook wel kunnen dat in de landen zelf, dat daar wel weer meer bekend over raakt, over VGV. Dat zou wel kunnen. Ja. Eigenlijk moet dat ook gebeuren. Ja, precies. Ja. Maar ondanks dat mensen, tenminste zo denk ik hoor, ondanks dat je het leert of dat het bekend wordt, wat de nadelige gevolgen zijn, toch is het iets wat in een traditie zit, wat mensen dan toch blijven doen. Klopt, het komt niet zo makkelijk vanaf. Nee. Klopt. En er is altijd die druk van anderen, dat je wordt gezegd van, oh, je moet het ook bij je kind doen. Ja, want als je het niet doet, dan val je er buiten. Dan krijg je geen man. Dat wordt gezegd. Ja. Adviseren jullie er dan niet meer basisscholen of ook middelbare school, het mbo, het hbo, waar geven jullie advies aan welke scholen eigenlijk? Ja. Nou, dus de jeugdgezondheidszorg werkt tot ongeveer 23 jaar. Tot 23 jaar? Ja, of 18 tot 23 jaar. En mijn collega's die dan verbonden zijn aan middelbare scholen, die zien de kinderen ongeveer tot die leeftijd. Dus wij blijven gewoon beschikbaar voor scholen om te overleggen over situaties. En ook voor jongeren om dat jongeren met ons kunnen overleggen over dingen, vragen kunnen stellen. Worden jullie dan ook soms door scholen uitgenodigd om daarover te komen praten, zeg maar? Nee, ik geloof dat dat niet zo erg is. Nee. Okay. Ja. Er was wel een tijdje terug een toneelstuk. Misschien heeft mijn collega ook wel daarover verteld. Het toneelstuk Hechting. Dat ging dan over VGV. Ja. En dat werd wel opgevoerd op een aantal middelbare scholen. Oké. Ja. En hoe ging dat? Was het een succes? Ja, daarna was er dan ook wel een gelegenheid om daarover te praten. Maar ik ben er zelfs niet bij geweest. Dus ik weet niet helemaal hoe dat gegaan is. Maar ik vond dat wel een heel goed idee. Ja, klopt. Ja. Is ook wel. Wat zou u dan aan ouders of andere mensen zoals ons adviseren om over dit onderwerp toch bespreekbaar te kunnen maken? Soms is dat wel heel moeilijk. Soms krijg je te maken met agressieve mensen of mensen die er helemaal niks over willen horen. Ja, hoe ga je daar eigenlijk mee om en hoe kunnen wij het beste een gesprek aangaan op een professionele manier?
Eigenlijk door gewoon wel een hele open houding te hebben en respectvolle houding, denk ik. Dus je moet eigenlijk zorgen dat je je eigen oordeel daarover niet naar buiten brengt. En geïnteresseerd zijn juist in waarom mensen VGV goed vinden. Als je dat meer snapt, dan kan je een beter gesprek hebben. Met de ouder, op de gezaghouder dan. Wat voor advies geeft u dan aan ouders? Wat voor advies zou u willen geven aan ouders die hun kind willen besnijden eigenlijk? Wat zou je tegen hen willen zeggen? Nou, om dat wel te bespreken. Dus in de jeugdgezondheidszorg. Dus met mij of met mijn collega's. Bijvoorbeeld een sleutelpersoon. EFSAN heeft sleutelpersonen opgeleid die veel over dat onderwerp weten. Klopt. Ja, en die ook in de eigen taal kunnen communiceren. Dus misschien is dat nog wel fijner. En wij kunnen verwijzen op het consultatiebureau naar sleutelpersonen. Ja, wij kunnen ook veel foldermateriaal uitdelen van VAROS. Er bestaat ook zo'n verklaring tegen meisjesbesnijdenis. Ja. Dat is, heb je daarvan gehoord? Kunt u het ons uitleggen? Ja. Je hebt in verschillende Afrikaanse talen heb je... ik heb het wel in die folders van de EFSAN gezien. Ja, het klopt. Een verklaring waarin staat dat het slecht of nadelige gevolgen heeft en dat het strafbaar is in Nederland. Ook strafbaar wanneer ouders naar het land van herkomst gaan en het daar gebeurt. Dus dat ouders dan nog steeds strafbaar zijn. Dus en dat kunnen ze laten zien aan bijvoorbeeld familie. Die vinden dat ouders wel VGV moeten laten doen bij hun dochter. Dus dan kunnen ze laten zien van, maar als ik dit doe, dan ben ik straks strafbaar. Dus dat kan ze een beetje steunen. Ja, dat is wel waar. Maar er zijn dan nog steeds ouders die dan bang zijn om een gesprek met een professioneel aan te gaan. En die het eigenlijk niet weten waar ze moeten beginnen. Wat zou je tegen hun kunnen zeggen? Wat is het eerste stap dat ze moeten zetten eigenlijk? Nou, misschien ook met andere mensen om je heen erover praten. Met andere vrouwen, moeders. Het bespreekbaar maken. Ja. Ja, dat is wel, ik denk dat het wel een eerste stap is. Maar vindt u dan dit ook zelf een onderwerp dat eigenlijk openlijk over gepraat mag worden, vooral op scholen? Ja. Net zoals seksualiteit, want daar wordt wel over gepraat. Is dit ook een onderwerp dat u denkt van, daar mag ook gewoon openlijk over gepraat worden, want het is best wel gevoelig? Ik vind het juist heel goed als over dit soort dingen gepraat wordt. Ja. Er is op internet ook nog wel wat te vinden hoor. Er zijn wel goede sites. Je hebt bijvoorbeeld sansu.nl. En daar kun je ook in verschillende talen op plaatjes klikken van het menselijk lichaam, hoe het in elkaar zit. En ook wordt seksualiteit uitgelegd. Dat is voor jongeren ook wel heel erg helpend, denk ik. Ja, precies. Maar je kunt ook best wel veel YouTube-filmpjes vinden over VGV. Vrouwen die over VGV van zichzelf vertellen. Dus daarmee kan je best wel veel informatie krijgen. Ja. Nu moet ik wel zeggen, ben ik wel heel erg benieuwd. Want ik ben natuurlijk een Nederlandse vrouw die hier opgegroeid is. Die daar eigenlijk niks mee heeft. En VGV is eigenlijk niet iets wat je naasten of je vrienden... Volgens mij, sommigen kennen het niet eens, denk ik. Is er wel bepaalde gesprekken dat je hebt en dat dat onderwerp naar boven komt en dan wordt gezegd, wat is dat nou? En waarom doen mensen het? Is er wel een gesprek dat gebeurt? Nou, als ik het met mensen in mijn omgeving erover heb, dan weten ze wel wat, tenminste ze hebben er wel van gehoord. Ze weten natuurlijk niet precies wat het is. En dat het schadelijk is. Ja, dus dan kan ik het wel vertellen. Ja. Oké. En dan legt u dan ook echt uit van A naar B van dit en dit gebeurt er en dit zijn de gevolgen, of is het echt van kort en krachtig? Ja, het ligt eraan hoeveel iemand wil horen. Geïnteresseerd is. Ja. Begrijpelijk. Ja. Maar je vraagt je misschien af waarom het mijn aandachtsgebied is. Ja, eigenlijk wel een beetje. Want je zou denken dat iemand die dat zelf meegemaakt heeft of zelf wil voorkomen, omdat het veel in zijn gemeenschap of zijn cultuur voorkomt, het werk wil gaan doen namelijk. Want ik bedoel,
ik weet niet hoe je bent opgegroeid, maar je bent niet in zo'n omgeving opgegroeid. Wat is de interesse? Wel, ja, hoe is die interesse gekomen? Ja. Dat je dacht van, oké, VGV, daar wil ik over praten. Ja, nou misschien komt het omdat ik in deze wijk al heel lang werk. Okay. En ik het ook gewoon leuk vind om met anderstalige mensen te praten. Ja. Ja, ik vind het gewoon ook interessant. Mensen uit andere culturen. En moeilijkere onderwerpen vind ik ook leuk. Moeilijke onderwerpen. En waar praten we dan over? Andere moeilijke onderwerpen? Ja, bijvoorbeeld als ouders het moeilijk vinden om met hun kind om te gaan. Oké. Ja. En heb je ook dan achterlating of seksuele geweld thuis? Ja. Dat ook? Ja, dat hoor ik niet zo heel veel, maar wel veel huiselijk geweld. Huiselijk geweld, oké. Ja. En dan immigrant-achtergronden dan, zeg maar. Ja, maar ook gewoon autochtone mensen. Okay. Ja. Nou, dat waren zo'n beetje eigenlijk mijn vragen. Ik wil ons eerst bedanken. Fijn dat u er was. Bedankt voor uw tijd. En naar onze kijkers, luisteraars. Dankjewel voor het luisteren van deze aflevering. Ik hoop jullie weer snel te zien, inshallah. Mocht je zelf met zo'n onderwerp zelf struggelen, dat je denkt van ik heb nergens... ik kan nergens heen of ik kan er met niemand eroverheen praten. Je kan altijd via Youth Changemakers ons contacteren. Vanuit daar kunnen we je misschien verder mee helpen. Maar probeer een beetje steun te zoeken. Je naasten, je vrienden of eventueel even je ouders. Kijk hoe ze daar tegenover voor staan. Of zelfs met docenten, school, te gaan praten. Dan zien we jullie de volgende keer. Tot de volgende keer.